Goedemiddag. Goedemiddag, dames en heren. Welkom allemaal hier. Ik zie zoveel bekende gezichten. Mensen die ik ook helemaal adoreer. Dank u wel voor het willen komen om vanavond, vanmiddag met ons te zijn. Inderdaad, het lijkt echt donker hier. Het is voor mij een voorrecht om deze inleiding te mogen houden tijdens de Dr. Sophie Redmond lezing 2018. Ik bedank Anita Plauwel en Cheryl Vliet voor deze gelegenheid. Dr. Sophie Redmond was een veelbewogen arts. Ze was zich bewust van de achterstelling van zwarte vrouwen, maar ze liet zich daardoor niet beperken in haar ambities. Ze heeft bewezen dat een geëmancipeerde vrouw met wilskracht door kan breken. Ze stimuleert, zelfs na haar dood, alle mensen, maar vooral vrouwen tot de dag van vandaag, om zelfstandig te zijn, om onafhankelijk te zijn en om door te zetten. Ze is een rolmodel voor onze samenleving, voor mannen, maar vooral ook voor vrouwen. Ze wil de vrouwen bewust maken dat zij ook een deel zijn van de ontwikkeling van ons land. Ik rijd vaak genoeg door de Dr. Sophie Redmondstraat. En nadat ik ook haar biografie had gelezen, begreep ik hoe trots Suriname kan zijn op een vrouw als Sophie. De titel van mijn inleiding is Meisjes worden geen piloot, meisjes worden stewardess. Hoe dit meisje wel piloot werd. Wie is dit meisje? Ik ben Astrid Deira, Christine is mijn tweede naam, geboren op 14 december 1968 in het Sint Vicentius ziekenhuis te Paramaribo. De drie eerste dagen van mijn leven had ik geen naam. Mijn ouders waren er zo zeker van dat ze een jongen zouden krijgen, dat ze de naam Robert klaar hadden staan voor mij. En tot iedereens verbazing was ik een meisje. Mijn zus Rosalie wilde helpen een naam voor de baby te bedenken en ze noemde mij Eerstrip. Wist zij veel hoe dicht ze bij mijn waarheid zou zijn. Na drie dagen veranderde Eerstrip in Astrid. Mijn vader is Desiree Eduard Deira Senior en mijn moeder Filma Rosalie Deira Julian. Mijn vader wordt over 2 maanden 85 jaar en mijn moeder wordt een maand later 80 jaar. Binnenkort zijn ze ook 55 jaar getrouwd. Ze ontmoetten elkaar in Paramaribo, toen mijn moeder uit Trinidad overkwam, om het stoffelijk overschot van haar broer, die in Suriname woonde en werkte, mee terug te nemen naar Trinidad. Mijn vader heeft zijn krachten jarenlang aan de SLM gegeven en klom op tot waarnemend directeur. Mijn moeder bleef thuis om voor mij, mijn twee zussen en mijn broertje te zorgen, zodat het ons aan niets zou ontbreken. Ik wist al vroeg dat ik piloot wilde worden. Maar op de lagere school, ik zat toen op de Sint-Bernadette-school, werd dit niet gestimuleerd. Meisjes worden per slot van rekening alleen maar stewardess. Mijn ouders hebben ons altijd geïnspireerd het beste uit jezelf te halen. Mijn moeder stelde me gerust. You can be whatever you want to be, baby. En ik heb gekozen om haar te geloven. Ik had een zorgeloze jeugd. Mijn ouders zorgden voor alles wat we nodig hadden. Makkelijk was het zeker niet voor ze, maar ze waren heel vindingrijk. Ik weet nog dat mijn moeder en ook mijn vader kleren voor ons naaiden. Als mijn moeder op vakantie ging naar haar vaderland Trinidad, kamde mijn vader mijn haar. De scheiding in mijn haar zat weliswaar scheef, maar mijn haar was wel gekamd. Pa nam ons heel vroeg al mee naar het werk. Ik ben letterlijk spelend tussen de Twin Otters. De Twin Otter is een 19 tot 20 passagier tellende turbopropeller vliegtuig. Tussen dat vliegtuig ben ik in principe opgegroeid. Hoe typisch dat de Twin Otter ook het eerste vliegtuig was waarmee ik commercieel mocht vliegen. Ik herinner mij dat ik rond mijn 12e tijdens de vakanties al klusjes deed bij de SLM. Inmiddels heb ik in december jongsleden mijn 30-jarig dienstjubileum gevierd. Aan het eind van de lagere school wist ik mijn ouders, of beter gezegd,
wist mijn ma, mijn pa, te overhalen om me te laten keuren voor de luchtvaart door dokter Dawson. Hij was toen de enige vliegmedische keuringsarts in ons land. Zo kon ik zeker weten of een toekomst als piloot voor mij was weggelegd of niet. Alles was perfect. Alleen captain, gezagvoerder, zou ik niet kunnen worden, omdat je niet mocht brillen. Intussen is dat gelukkig geen belemmerende factor meer. Ik ging naar de MULO, de Christus Koningsschool, daarna naar het VWO, toenmalig professor dochter meester Jesse de Miranda College, op weg naar mijn uiteindelijk doel piloot worden. Na het VWO begon ik ook als administratief medewerker bij de SLM en daarna als computerprogrammeur. Ja, als computerprogrammeur. Ik broedde intussen op mogelijkheden om mijn studie te vervolgen om piloot te worden. Ik vertrok naar de VS. Ik moest met allerlei kleine baantjes in mijn onderhoud voorzien. Ondanks dat ik mijn schoolgeld niet kon betalen, liet de vliegschool me doorgaan met mijn opleiding op krediet. Ze deden dit omdat nog nooit iemand zo goed had geschoord voor alle theorie-examens. Dit laat zien dat wanneer je je best doet, dit altijd iemand zal opvallen. Dit kan ervoor zorgen dat er deuren voor je opengaan. Met behulp van mijn ouders heb ik overigens uiteindelijk al mijn schulden bij de vliegschool kunnen aflossen. Omdat ik een echt familiemens ben, kwam ik terug naar Suriname om in mijn eigen land te vliegen. Net als Sophie heb ik gekozen voor een beroep dat gedomineerd wordt door mannen. Een beroep waar mannelijkheid en vooroordeling tegen vrouwen de norm zijn. Tijdens de training werd me gevraagd wat ik hier deed en dat ik liever bruine bonen kon gaan koken thuis. Dit terwijl koken geen sterk punt van mij is. Ik kan oprecht zeggen dat ik beter vlieg dan ik kan koken. Als je goed werk levert, kun je vertrouwen verwerven. Maar je moet je als vrouw extra bewijzen als je in alles wat je doet. Als vrouw krijg je in een mannenwereld weinig steun. Je wordt soms uitgestoten. Wist u dat wereldwijd slechts 3% van alle vrouwen piloot zijn, van de piloten in de wereld vrouw zijn? Je zou toch kunnen denken dat anno 2018 een vrouw achter de stuurknuppel van een Boeing de normaalste zaak van de wereld zou zijn. Maar niets is minder waar. Overal ter wereld zijn vrouwen nog steeds het slachtoffer van discriminatie en ongelijkheid. Dit geldt niet alleen voor hun beroepsleven, maar ook op sociaal en politiek gebied. Formeel hebben mannen en vrouwen dezelfde rechten. Dit is vastgelegd in verschillende internationale mensenrechtenverdragen. Maar in de praktijk worden vrouwen nog altijd achtergesteld, ook in Suriname. Tijdens mijn loopbaan heb ik, net als Sophie Redmond, veel ongelijkheid en discriminatie ondervonden. Ik kan enkele voorbeelden met u delen. Ik kan me herinneren dat iemand me zei, en het was nog een vlieger, als vrouw in de cockpit thuis hoorde, zou het geen cockpit, maar pussypit hebben geheten. En sta je er ook eens bij stil dat ons uniform inderdaad nog steeds echt mannelijk is? Hemd, broek met een das, dit straalt niks vrouwelijks uit. Ik heb daarom op een gegeven moment een proces gestart. Ik heb een jurk laten ontwerpen en heb deze voorgedragen aan de uniformcommissie ter goedkeuring. En met succes. Men wil soms expres weinig rekening houden met het feit dat je moeder bent. En dat het moederschap met zich meebrengt dat je verantwoordelijkheden hebt tegenover je kinderen. Mannelijke collega's vinden dat je emotioneel reageert wanneer je er even tussenuit wilt met de kinderen. Of je die rol ook wilt vervullen ondanks je taak als vlieger of als captain. Niet lang geleden ging ik na het avondeten afrekenen in het hotel. We waren in Belém, Brazilië. We vlogen de volgende dag terug van Belém naar Paramaribo. Ik gaf mijn kamernummer door, zodat de mannelijke medewerker de rekening kon opmaken. De man keek me aan en zei, no, that is not possible. That is the captain's room. Waarop ik terug antwoordde, yes, I'm sleeping with him.
en zo kan ik nog wel even doorgaan. Maar dit alles heeft mij niet tegengehouden om mijn droom na te jagen. Sophie Redmond inspireert mij om mijn doel te blijven nastreven en koers te blijven houden, net zoals zij dat deed. Ik merk dat dit voor anderen iets geweldigs lijkt, maar als je hart blijft volgen, merk je dat niets te complex is in het leven. Bij de binnenlandse vliegoperatie kon ik op een gegeven moment co-piloot worden op de DC-6, oftewel de Twin Otter. Ook die beginjaren zijn niet echt makkelijk geweest. Het jungle flying vergde heel veel van je lichamelijk als vrouw. Je moest soms zelf het vliegtuig uitladen en inladen. En natuurlijk werd ik in het begin ook echt getest. Ik kreeg vaak lijkvervoervluchten. En ook seksblaadjes kon je aantreffen in mijn postvakje. Maar mijn motto was: Tedeweri de Satantiri. Blijf je hart volgen. Ten slotte kom je er wel. Geloof in jezelf. Alles kan. Werk naar je doel. Verlies geen tijd met geklaag. Blijf positief. Heb geduld. Heb heel veel geduld. Dat heeft ervoor gezorgd dat ik nu hier ben. Professioneel blijven en niemand kan je wat. Elke keer een beetje meer geven dan de rest. En dan valt het op. En na een tijd stopt het commentaar vanzelf. In 1998, toen ik vloog op de Twin Otter, kreeg ik mijn eerste zoon, Dante Desiree Anthony, nu 20 jaar. Al gauw daarna sprong ik weer in de cockpit, oftewel de pussypit, zoals zij het noemde, om mijn passie uit te oefenen. Wat was dat toch een avontuurlijke tijd met de Twin Otter. Zonder GPS of autopiloot doorkruisten wij in die tijd Suriname en vlogen zelf over de grenzen van ons buurlanden en zelf naar Trinidad soms. Laat me u even laten zien hoe dat eruit zag zonder GPS en co-piloot. Eerst bepaalde je de generale koers en zo'n 15 minuten voor onze berekende tijd werd het Siriberg daar. Dat is de Leliegebergte. Dan ga je naar links, vind je de Tapanahoni rivier en dan naar rechts. Je volgt hem en je komt zo wel bij Drietabbetje. Aardrijkskunde op een heel ander niveau. Terugkijkend vind ik het nu echt heel dapper. Na de Twin Otter wilde ik overstappen naar het vliegen met jets. Dat is een vliegtuig met turbinemotoren. Het is een grote stap dat je ook niet makkelijk zonder kleerscheuren doorkomt. Maar ook hier geldt weer niets te complex als je je doel voor ogen houdt. In die periode kreeg ik mijn tweede zoon, Aiden Joel Gabriel. Hij is nu 11 jaar. Kort na zijn geboorte begon ik ook weer te vliegen. Het was vrij ingewikkeld als alleenstaande moeder met twee kinderen. Maar gelukkig heb ik een sterke achterban, ouders, familie en later ook eigen nannies. Mijn oppas blijft bij ons thuis en zorgt voor mijn jongens wanneer ik vlieg. Ben ik weer thuis, dan gaat zij naar huis. Na 6 jaren op de MD-82, dat is een type jetvliegtuig met ongeveer 144 passagiers. Nadat ik die had gevlogen, schoof ik door naar de Airbus. Dat is, oftewel het wordt de A340 genoemd, nog steeds in gebruik door de SLM. Het is een 320 tellende jetvliegtuig. Ik slaagde als eerste voor de opleiding tot co-piloot in Miami en in Toulouse, Frankrijk. 5 jaar heb ik op de A340 gevlogen en net als op de Twin Otter en de MD-82 altijd met heel veel plezier. Waarom denk je dat vogels altijd fluiten? Begin 2014 ging de uitdaging aan om gezagvoerder, oftewel captain te worden op de Boeing 737. En dat is een 126 passagier tellende jetvliegtuig. Deze nieuwe verantwoordelijkheid veranderde mijn leven en vormt mij steeds meer. Bijvoorbeeld, voor mij werd het doel belangrijker dan de middelen. Als captain geef je vaker opdrachten aan je bemanning. Ik heb ervoor gekozen om mijn bemanning altijd te vragen om iets te doen, in plaats van ze te zeggen dat ze het moeten doen. Op die manier zorg ik ervoor dat als ik een mannelijke collega heb die last heeft van zijn ego en problemen heeft met het aannemen van opdrachten van een vrouw, hij zijn ego lekker in stand kon houden, maar ik het werk wel gedaan kreeg. Als je dacht dat mijn droom nu verwezenlijkt is,
als Captain Boeing 737, dan heb je het mis. Mijn uiteindelijk doel is om captain op een heavy jet te worden, zoals de A340 of de 747. Ik ben ervan overtuigd dat ik ook dit doel zal bereiken met de wil van God. Het zou erg verwaand zijn te denken dat ik zonder hulp ben gekomen waar ik vandaag ben. Als christen geloof ik dat je alles met de hulp van God kan bereiken. Als je even stil blijft staan, hoor wat Hij je zegt, dan zal Hij je ook de kracht geven om te doen wat je moet doen. Bij elk succes laat ik me dan ook leiden door de Almachtige en vergeet nooit dat wat ik ben en wie ik ben veel belangrijker is dan wat ik doe. Tot nu toe ben ik de enige vrouwelijke captain in Suriname en ook bij de SLM. Ik hoop dat dit gauw verandert. Na 30 jaar is er in ieder geval hoop. Mijn vriendin Shaira, zij is 21 jaar, is onlangs aangenomen bij de SLM en begonnen aan haar training tot co-piloot B737. Ik wil andere jongeren, vooral meisjes, oproepen om groot te dromen. In Suriname gaat vandaag nog steeds een belangrijk economisch potentieel verloren, doordat competente vrouwen niet worden toegelaten tot management- en bestuursfuncties. Als vrouw moeten we deze situatie zien te doorbreken. Laat je leiden door deze vier inzichten. Wees onberispelijk in je woorden. Vat niets persoonlijks op. Ga niet uit van veronderstellingen en doe altijd je best. Zo luidt het oude Tolteekse recept voor geluk en innerlijke vrijheid. Deze verrassende, eenvoudige, maar toch doeltreffende leefregels komen uit het boek van Don Ruiz, die zelf van Tolteekse, dat is inheemse, afkomst is. Als we deze vier inzichten consequent toepassen in ons dagelijks leven, gaan we alles door een andere bril bekijken. We zien dat wij degene zijn die ons eigen geluk en welzijn creëren. Vaak leggen wij de verantwoordelijkheid daarvoor nog te veel bij anderen. Hoe lang nog willen wij andere mensen laten bepalen voor welke studie we geschikt zijn? Neem je toekomst zelf in handen en bepaal zonder vooroordelen wat je wilt gaan doen. Niets is voor niemand al geweest. Alles heeft een doel in het leven. Sophie heeft in plaats van 6 jaar, 10 jaar over haar studie gedaan. Dat is volharding. Verlies je doel niet uit het oog. Ben je op zoek naar hoop en inspiratie? We hebben positieve rolmodellen uit wiens leven wij hoop en inspiratie kunnen putten. Ik wil de Surinaamse jongeren meegeven dat het niet uitmaakt waar je vandaan komt. Het maakt niet uit uit welk milieu je komt of hoe je gezinsomstandigheden zijn. Doorzettingsvermogen en eigen initiatief zijn de belangrijke eigenschappen om hoger op de ladder te komen. Het gaat om wat je individueel nastreeft en wat je wilt bereiken. Obstakels die buiten hun macht liggen, tasten ook vaak het geloof van jongeren aan in Suriname. En hierbij denk ik aan discriminatie, huidskleur, politieke achtergrond, geld, etc. Jongeren besteden ook erg veel tijd aan social media en dat baart mij ook zorgen, omdat social media tegenwoordig van grote invloed is op het beeld dat jongeren van zichzelf hebben. Geloof me, er is meer in het leven dan likes, leuk gevonden te worden op social media, en reacties van anderen op jouw foto's of jouw posts af te wachten. Internet lijkt een eerste levensbehoefte te zijn geworden, waarmee veel belangrijke tijd verloren gaat aan onbelangrijke zaken. Maar het internet bepaalt niet wie je bent. So what als je maar 5 likes heeft, omdat je fatsoenlijk gekleed bent in plaats van 500 likes die je kunt krijgen wanneer je schaars gekleed gaat? Jij bepaalt wie je bent. Jij geeft jezelf waarde. Jouw waarde ligt niet in hoe mensen naar je kijken. Ik zeg dit over jongeren, maar tegenwoordig lijkt het erop alsof zelf de volwassenen zich schuldig maken aan dit gedrag. Maar voor volwassenen geldt ook hetzelfde. Ik wil jongeren op het hart drukken dat wilskracht en scholing de belangrijkste factoren zijn om vooruit te komen. Leg jezelf geen beperkingen op en studeer.
Wij weten dat het Surinaams onderwijs gecompliceerd is en dat de afgelopen jaren een grote achterstand is ontstaan in het onderwijs. Maar er zijn toch vele mogelijkheden. Suriname zit ook in de CARICOM en met landen als Trinidad en Jamaica bieden ook de kans om te studeren op een van hun universiteiten. Ook zie je in Nederland hebben we ook het geluk dat de Surinaams-Nederlandse studenten kunnen genieten van studiefinancieringen en ook nog gratis OV-vervoer. En er is een onbeperkt aantal keuzes, want alles wat je zou willen doen, kan je hier in Nederland doen. En ik denk dat de Nederlandse studenten nog te weinig beseffen wat de voorrecht ze hebben in deze. Ik wil de Surinaamse vrouw aanmoedigen om meer zelfvertrouwen te ontwikkelen. Doordrongen te zijn van hun eigen waarden. En veelzijdige vaardigheden te ontwikkelen, ook technische zaken. Onafhankelijk en kritisch te denken en een positieve houding te demonstreren. Als wij naar Sophie Redmond kijken, dan valt direct op dat deze vrouw een forse dosis van deze karakteristieken bezat en daarmee haar doel in de maatschappij heeft kunnen bereiken. Haar leven stond in het teken van positieverbetering van vrouwen. Ze kwam op voor de minder draagkrachtigen en kwetsbaren in de samenleving. Ik wil alleen maar hopen dat ook mijn leven, ver na mijn dood, een inspiratie mag zijn voor met name vrouwen. Ik hoop dat mijn leven ze kan laten zien dat met hard werken, doorzetting, maar tegelijkertijd ook jezelf zijn, je alles kunt bereiken wat je wilt. Dream big, work hard, never stop believing that anything is possible. Wow.